Attention! Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Met steeds PT, daar zien we weer. Ja, gezellig. Waarover we het over hebben? Ja. Over Ewout Genemans, oftewel Bureau Maastricht, wat gaat komen. Loot, gaat dat wel eens? Bureau... Ik heb ze dingen allemaal gezien. Ja. Ik vind het heerlijk wegkijken. Zeker. Spectaculair soms. Soms gebeurt nog helemaal niks. Nee, emotie, Ja. inbraken. Soms deed alsof er heel veel gebeurt. Maar dan inderdaad, er is er helemaal niks aan de hand. Maar ik vind het een eerlijk inkijkje in de politie. Ja, en dat gaat toch best wel met dingen met moest van denken, maakt dat wel, ken dat wel. Maar ja, goed, dat is het leven van de politie natuurlijk. Ik denk inderdaad als politieagent meer tegenkomst. Als wat stigens boetes staan, dan zo maar met krijgs van het ganse werk wat ze doen. Ja. En dat is natuurlijk en dadelijk even dat in mijn streek kon zien met Boegetta komen. Herkenbare dingen, een beetje het flikken in mijn streek, maar dan in het echt herkenbare wat gaat er punten. natuurlijk gebeuren? Zuze dingen wat ze herkent. Het meest vermoeiende, ik heb een project gedaan voor de politie. Intern wordt het gebruikt, maar ik moest diensten met. Dus ik ben dingen gehad van 6 of 7 diensten met geweest. Nachtschichten, middag, ochtend, van alles. Echt, het is het meest frustrerende wat ik vond. En dan word ik nog niet eens politieagent, maar tot ze de ene keer kregen een melding dat 2 lui gevonden worden in het bloot. Doet. Reis ze dan naartoe. Staat boete de familie te janken. Komt ze binnen, ruikste, alles. Die moesten dat filmen. Ik moest het filmen, ja. Ik mocht overal filmen, maar ik dacht van, ja, ik durf op de badkamer, ik durf die badkamer niet op. Ik denk, ja, als ik dat nu film, wat hebben ze eraan? Ja. Dus ik stond onder in de woonkamer, ik was een beetje aan het ruiken, zo van, wat ruik ik, wat hebben die lui gekookt, weet je wel, of zet een GFT open of zo. En toen kwam de ambulance en die begon te kokhalzen. En dat is dus leaky-geur. Ja. Nou, die geur heb ik dus echt letterlijk oprecht 3 weken geroken. Ja. Dat zit Die dus in lui hun lagen er al een hersens, hè. tijdje. Wat blijft? Die lui lagen er al een Die tijdje. lui lagen waren echt 35 graden midden in de zomer. En die lagen er al 3 of 4 dagen. Ja, dat gaat wel, 3 dagen geloof ik, ja. Vliegen op de route. kan ik zeggen. En op een gegeven moment hoorde we de ambulance, ze leeft nog. Dus dat was een echtpaar van 80. En die waren gevallen afgaat. Ja, dus de ik geloof de vrouw was hulpbehoevend en de maan verzorgde die vrouw nog. En op een gegeven moment heet hij maan die vrouw proberen te helpen van de wc. Of Of geschieveld of zo. deze gevallen met zijn kop en deze doet geblooid of gaat. Ja. En die is op die vrouw gevallen. En die vrouw lag dus gewoon daar op de maan, zeg maar. Ja, dat was... En dan stapt ze weer in en dan denkt ze dat alles is onder controle. Die vrouw werd naar het ziekenhuis gebracht. Ja, die man was helaas gestorven. En dan gaat ze de binnenstad in. En dan moest ze met iemand een half uur gaan discussiëren. Wie zo tot hem niet daar rotzooi mag maken. En dan zegt ze ruim in de rotzooi, want hij woont een lui. En dan krijgt ze een grote mond. Dan gaat ze discussiëren. Dan willen ze gewoon vechten. Dan... ja, dat zien dan Of winkeldiefstallen. Of winkeldiefstallen. Of iemand die... of een ongeluk, weet ze wel, boedaan een bumper net niet geraakt is en iemand wil heel veel geld. Dan denk je, ik kom just van een gigantisch probleem. Ja, Hoe verschrikkelijk veel leid. Ja. Die switch, dat is mega kut. Ja, dat Voor doet die inderdaad wel... Maar ja, dat is inderdaad... Maar dat is dus ook bij al die andere afleveringen, al die programma's wat hij al gemaakt heeft. Bij de jonge agent moet toch bepaalde dingen... Ja, die switch maken, dat niet... Ja, vanzelfsprekend is natuurlijk. Nee. Ja, dat echt wel gaat met zich metbrengt. En ja, goed, bij ex-politieagenten die echt wel met PTSS en weet ik wel allemaal zitten. Dat zien als genoeg. Zien toch wel genoeg serieuze dingen die... En het gevaar wat op de spelen. loer ligt. We kregen een melding van een soort gijzeling. Dus de dochter had gebeld voor de maan en haar nieuwe vriend. Ja. Die vrouw mag er niet weg en zo. Dus die dochter had gebeld. We kwamen er binnen. Ja, de zaag stond dat niet klopte. Alcohol, drugs. Die vrouw had verwondingen. En de maan wou ze een naam niet geven. Dus discussiëren. Had hij nog gewoon 2 jaar celstraf als ze openstaan. Ja, en dan loopt ze gewoon naar binnen. Ja. Maar eigenlijk werd ze gewoon van ja, dus daar ligt heel veel gevaar op de loer. Terwijl ze het in eerste instantie nog niet hebben. En dat is echt... Ja, ik vond het wel indrukwekkend om dat allemaal te doen. Ja. Inclusief de schichten werken, de bus doet op en dan gebeurt het. Dan moest ze aanstonden. En dat is soms... Ja, ik kon zeggen, of er zit zo lang gewoon... Ja, of rond te rijden of niks te doen. En dan zodra er gaat gebeuren, moest ze een ene keer het vers aan of wat ze zegt, het ene moment op de mer het steeds te discussiëren met een. Was een tuut van op die grond gegooid.
Of dan kunnen ze de auto tegen een pool met koevoets en schroevendraaiers. En dat is op zich geen strafbaar. Omdat Maar wat jij dat doen? Ja, en dan kunnen ze niet bewijzen en dan moesten ze hem gewoon weer laten gewoon. Ja. Ja, maar dat is inderdaad wat ze ook altijd merken. Ze hebben met winkeldiefstal of zo, wat veel ook wel regelmatig metmaken. Die hebben ze toch geen achterna gereden? Ook al, ja. Ja, Zou we ik nooit doen. zien er geen dingen die ze hoesten doen of moesten doen. Maar in dat moment, ik weet niet, ja, dan zit ze daar. Of dat zit Hard ze voor daar. de zaak. Ja, precies. Achterhands voor de zaak, hè. Maar dan gest inderdaad, ja goed, en tot dan in een matchtrek, ja, dat is dan inderdaad minder leuk. Maar Heb ze dat anders gehad? Maar ik wil vooral met 2 of 3 jongens die achter elkaar eigenlijk achter iemand aan gingen. En ja, ik word de eerste toevallig dan die jongen trof. Maar met achter me meteen een collega. Dus op zich is dat groot gekomen. Maar het zien inderdaad, pepperspray hebben we vooral gehad. Ja, echt van alles. Lui die het gevecht, om zo maar, om zich te willen verdedigen. Of zeggen dat ze niks gedaan hebben, et cetera. Om dat te volgen. Wat zou Ewout aantreffen in zijn stad? Ja, daar ben ik reuze benieuwd naar. Want de huur is natuurlijk niet vuil. De zuur alleen maar de bekende dingen. Tot een ongeluk gebeurd is. Of tot wat Marvin zegt, dat iemand wordt opgepakt en tot er gaat gepikt. Maar eigenlijk van de achtergrondverhalen weet ze vrij weinig wat er gebeurt. Hè? Ik ben vooral benieuwd naar het Maastrichter taal wat op tv gaat komen. Zo wie is bij het roze hekje. Ja, Zo bij ja. de- Of wie... Ze kunt er niet weer! Of wie bij die... bij de boa. ja. Ze met zijn broek tot op zijn knieën. Een dekentje van de kinderen erover, ja. Ja. Nee, ja, zo gaat ja, dat kind, ja. Hoe kwam die ook alweer voor? Ja, dat was sociale hulp. Nee, Een zak te liggen. Dat was een zak te liggen. Ja, fantastisch. Nee, Die ja, komen maar- letterlijk daar, hè? Maar wat... Kijk, dat is inderdaad, wat wel natuurlijk is, die programma's worden allemaal in het Nederlands gemaakt. En iedere stad, hoe hem tot nu toe gekomen is, wordt gewoon Nederlands gesproken. En veel willen natuurlijk altijd wat uitgelicht, ja. Inderdaad, roze hekje, de buren ruzie in Kerkrooi, Ja. met die vrouw met dat dildo op de ja, weet je, dus... Dat wordt natuurlijk wel wat file gaat gewoon natuurlijk. En ik ben 100%. benieuwd daar bij het laatste bureau, ik weet niet waar ik het over was, hebben ze toch zo 1 of Van 2 in Arnhem? agenten die droed springen, die een keer fans krijgen. Oh ja, die, de politieagenten zelf. ja, Ja. dus Stefan Guido. Dus ik hoor, ja, Ja. inderdaad, Ja, echt wel. de Govi. Maar ik had inderdaad als een beetje zo links en rechts gevraagd bij agenten die gekozen van, goh, wie zou het nu gewoon? En weet je, ja, dan wordt er een beetje gespeculeerd van, ja, ik denk dat ze toch wel of vragen inderdaad van wie dat geren wil. Nou, ik Hoe ze weet, met gewoon. je hebt dat feestje- sowieso. je En hebt dat ze feestje gescreend worden van de lui Er ook worden met gewoon 6 of social- 8 agenten die ze social gewoon media. Je hebt het personeelsfeest gedraaid in december van de politie in Maastricht. En er wordt ook bekendgemaakt tot Ewout naar Maastricht zou komen. Dat was al uitgelekt 's middags via nu.nl. Maar dat wordt toch niet iedere agent worden even blij met tot dat ging gebeuren in Maastricht. Nee. Nee, maar precies. Maar dus de boezem met gewoon, dat zien we al. Ik denk de agenten die dat leuk vinden om dat met te doen, maar die misschien ook, ja, over het stukje social media gesproken, daar wel gaat met hubben en dan Ja, precies. misschien vragen. Dat ze een net beetje weer kan niet, sturen. Dat is super geanderd is. Ja. Knuppelke met. maar dat ze daardoor wel weer, ja, denk ik wel. Want wat ik zeg, bij de vorige bureau hebben ze toch 1 of 2 lui die daar een beetje uitspringen, die fans krijgen, lui die worden opgezocht. Ja. En zo gaan. Is ook niet natuurlijk super chill, maar Nou ja, de bus wel hip. de En blijft wel een de agent, hè. drempel naar de bevolking en naar volk is wat klein. Maar dat is nou wat ze ook zagen bij de vorige van goh, ze voorzien nog lui, voorzien nog van het volk, voor het volk. Met daarom, hè, dat wil ze een beetje de rust kunnen bewaren als agent, dat wil ze, ja, een beetje daar middenin staan eigenlijk. Dus ik denk dat dat wel een, ik denk dat wel een leuke tv kan opleveren. Ik hoop het. Ja, en ik vooral zie wie die... de stad weer een reclame geeft natuurlijk. De reclame. Ja, man. Ik hoop dat het metvalt, maar ik hoop natuurlijk ook de het wedstrijd hilarische gaat gewoon- momenten. Ja, maar dat verkup. Dus we komen sowieso weer momenten dat weer zelf de hand voor de ogen slaan. Dan denk je, En dat is deze ster weer in, zich te chandalen, ja, in de platmestreeks. Ja. Dat gaat sowieso weer komen. Ja, ik heb eigenlijk opzo'n en ik zie dat er heel veel geschreven is. Dus ik ben eens benieuwd wat Bureau Maastricht, een stelling en een dilemma. alleen weet zijn best gedaan zijn. Nou ja, we hadden het er al een beetje over. De stelling, Bureau Maastricht gaat ervoor zorgen dat het negatieve vooroordeel over Limburgs verbetert. Ja. Ik denk het niet. Ik Nee, denk, ik denk het niet. Hoeveel afleveringen zien het? 8 of zo? Maar de leugen niet van tot het in Limburg dat we zo praten. Ja. En boven de rivier, of in ieder geval boven Venlo al. Nou, ik denk dat gewoon rond de 2-3 momentjes echt wel gewoon dikke virals gewoon van die 8 afleveringen. En in die afleveringen zitten ook gewoon 4-5 scenario's, scènes.
Ik denk dat het wel metvalt, maar daar kunnen echt dingen boven gedreven wat gewoon echt maximaal viral gewoon. Ja, en die gewoon het negatieve vooroordeel, gewoon, ja, dat wint dat niet beter op. Nee. Nee, echt niet. Denk je daar niet? Maar Wat denk je? Nee, ik denk niet dat het er beter op wordt. Maar ik denk wel dat het voor wel een slag kunnen lachen. Als het gaat om de taal ten opzichte van het ABN. Maar ja, ik vind het wel interessant. Gewoon om de kiek inderdaad in het Maastrichtse. Van het even flikken Maastricht. Herkenbaar. Wat er gaat gebeuren, wat er te zien gaat maar ik denk, je wordt dus niet op zoek naar, is natuurlijk wel op zoek naar entertainment, maar ook niet zo van, het moet hij belachelijk worden. Nee, maar dat komt vanzelf wel, denk ik. Het moet wel gooien tv worden. En de vraag is natuurlijk af, wieveel wordt er opgenomen, wat wordt er daadwerkelijk echt gebruikt. Ik geloof dat hij 60 Deense met gaat of gaat. Ja, precies. Dus klopt dat wat ik zeg? Ik geloof wel. Dat weet ik niet. Maar er worden natuurlijk dingen uitgeknipt, niet gebruikt, wel gebruikt. Dus, en dan moet een kruising zien tussen, of een samen mix zien van emotie, chique interviews, en natuurlijk spectaculair, en nachtleven, een stukje overdag, een stukje inderdaad even kijken bij een burenruzie, maar ook bij heftige dingen. Iemand die zo te Maasvesten waarschijnlijk. Is ook trouwens een leuk onderwerp, het roze hekje. Kom we gewoon weer oprakelen. Ja, dat kan. Ik heb nog een dilemma. Het had ook bij Flikken Maastricht kunnen huren, maar hij zei, zou je liever een rol in de serie krijgen als moordenaar of als drugsverslaafde? Nou, dan zou ik oprecht liever als drugsverslaafde. En wieso? Als moordenaar is zijn leven gewoon klaar. Ja. En als drugsverslaafde gaat het eigenlijk om zichzelf. Denk je, als ik dan ga maar kiezen wat want dan hoef ik tenminste niemand anders te laten zien. Daarom, de moordenaar, dan is het leven gewoon voorbij. En als drugsverslaafde, daar kun je nog dingen gaan doen om er vanaf te komen. Ja, en het gaat zichzelf aan. En de moordenaar heeft iemand anders let gedaan. Dat is geen moeilijke stelling voor mij. Nee, toch? Nee, ik heb datzelfde. Ja. Die ook? Ja, ik wel. Oh, ja, dan gaan we volgende week samen met z'n drieën naar de brug. Hè? Zou je politie gaan kunnen zien? Nee. Niet als DJ. Nee? Nee. Dus niet aan de politie gaan naar DJ? Nee, wel lastig, hè? Nee, ik zou ook geen politie gaan kunnen zien. Ik denk dat ze het niet zien of denk ze de school of ik wil dat... Nee, maar ik zou het niet kunnen zien. Ik vind het al... ik zou iemand een boete geven tot er gaat verkeerd deed. Dat vind ik niet. Nee, dat past niet bij mij. Nee, ik zou dan liever tegen hem zeggen. Ik zou liever een gesprek met iemand aangaan en zeggen van... Als het de volgende keer een zo is, dan krijg je voor mij geen boete. Maar dat is die ruimte is. Ja, maar dan nog, daar zien ze ook heel veel bij. Ja, oké, maar dat ligt aan de persoon, hè? Ja, maar ik zou daar geen goeie voor zien. Ook niet met een pistool achter een boom te gaan staan en dan gewoon meten wie helpt. Nee, maar wie helpt op zijn rijen? Nee, dat vind ik niks. Nee, maar oké, maar ik denk dat er wel onderscheid is in bepaalde agenten, zeg maar. S-boom-stoom. S-boom, ja. Bomdraai. Ja. Maar ik denk wel, mij ligt dat wel. En ik ken een paar jongens die ook vanuit oud-collega's van mij, die allemaal naar de politie zijn gegaan. En zelfs tot de recherche, et cetera. Dus ja, op zich... ik ken dus ook nog wel politieagenten zien. Dat zijn allemaal één voor één prima, leuke jongens. Ik denk niet dat het bij mij zo past, een politieagent te zien. Maar dat nu spiegelen aan wat ze nu is? Ja, zich dat zien. Een hond aan een lijntje, weet ze wel. Of inderdaad... iemand een bekeuring geven omdat daar 115 rijdt in plaats van 100 wetswel. Dat niet. Maar echt dat gaat doen voor de lui. Inderdaad, de actie. De kick. Ja, de wetswel, de kinderen echt wel gewoon de stad veiliger maken of zo. Ja, maar ook inderdaad het sociale stuk. Lui willen helpen met gaat. Ja, dat kunnen betekenen. Niet alleen maar dat werkt aan. Nee, precies. Maar dat hebben ze ook... dat zal het niet... Het zien nog gekkies, weet je wel. Heel veel gekkies wat ze tegenkomen. Of winkeldiefstallen. En die komen ze misschien soms dagelijks tegen. Ieder zicht komen ze die tegen. En dat papierwerk wat erachter dat is het verhaal. Dat is misschien allemaal dezelfde. Ja, precies. Vandaag deze zich ommeuten. We gaan te schrijven. We hebben metgenomen, een keer later hebben we weer lachend naar boete en de dag daarna komen ze weer tegen, het weer naar tv gepikt bij de meer. Dat is het. Maar het papierwerk, als ik zeg, dat huur inderdaad vaker terug van mij, jong, kijk, de ellende, wat we allemaal moeten doen en dit, documenteren. Alles moesten. En inderdaad, die bus hij nog bezig met gaat en dan loopt alweer een boete. En ik heb door een achtervolging, hè. Ik heb het zelf gehoord, hij heet de politie het dan over en of ze hem hebben gepakt en er staat levende politieagent gewoon voor, weet je wel. Dus als ze allemaal die meldingen krijgen, dan is het... Iedereen vindt dat top. Ja.
Ja, maar zeker. het is al die shit gek wat dat kunt. Maar ik denk dat het ook is bij brandweer, bij ziekenauto. Dat ze inderdaad met Louis Sirenes uit en Thomas. Dat inderdaad vergeet een bepaalde spanning en een bepaalde adrenalinezorg. Dan dat ze zit te wachten voor iemand van A naar B te brengen. Ja. Maar ik denk dat er wel nog een beetje die diversiteit en dat beroep met zich metbrengt. En ik denk dat ze heel veel dingen krijgt, moest ze eigenlijk naar de boete wel niks met kind. Zowel toesneed als met Nee, als met delen. Ja. met Of de begrepen niet. Ik kan wel zeggen, ik heb dit en dit met gemaakt, maar... Ja, met sommige dingen moest natuurlijk wel erover praten. Dat is maar wel ook belangrijk. De Kims Toes en Hildex werd een partner totaal niet wat ze gedaan hebben. En de kind zou niks over vertellen. Ja. Want Dex loopt zijn onderzoek nog. Of we de soegoor dat lui tot ze denken dat kan ik Toes niet vertellen. Ook dat nog eens, ja. Oh jongens, ik vond het is omgevlogen. Het kritiek is voorbij. Is het nou weer voorbij? Ja. Maar, joh. Michel, sleet hem af. Jongens, dat was Maastricht geteken. Tot de volgende keer weer. Hoi. Hoi. Tot de volgende.